Welkom bij deze video van tuinplantenwinkel.nl. Deze video gaat over het plaatsen van een boompaal bij een boom. Bij tuinplantenwinkel.nl raden wij aan om een jonge, pasgeplante boom te verankeren met een boompaal. Dit zorgt voor een verbeterde aangroei van de wortels. We hebben op tuinplantenwinkel hier een twee formaten boompalen. Een klein paaltje van 150 cm lang en een dikkere, langere paal van 2 meter lang. Bij kleine boompjes zoals een laagstam of halfstam fruitboom kunt u een klein paaltje gebruiken. Bij de grotere bomen, dat zijn de meeste, raden wij een grote paal aan. De boompaal plaatst u naast de kluit van de boom en komt voor ongeveer 1/3 deel in de grond te staan. Bij een boompaal van 2 meter betekent dus dat de paal ongeveer 60-70 cm diep in de grond komt te staan. De paal plaatst u naast de kluit van de boom, dus niet er doorheen, en op de westzijde van de boom. Dit is belangrijk, want van de westkant komt er meestal sterke wind. U kunt bij tuinplantenwinkel.nl de boompaal samen met een boomband bestellen. Dit is de band die de boom verankert met de paal. Deze banden zien er zo uit. Als u deze geleverd krijgt, ziet u dat er een tussenstukje aan de band vastzit. Deze haalt u er op deze manier vanaf. U slaat de band om de boom heen. Op deze manier. Het tussenstukje plaatst u terug. En de uiteindes bevestigt u aan de paal, ongeveer 20 cm van de bovenkant, met een nagel die we ook erbij leveren. De band hoeft niet heel strak te staan, maar mag gerust een klein beetje speling hebben. De boom zal niet te overdreven te veel gaan schudden, zodat de wortels goed aanwortelen.